Het Jeddere ziekenhuis de Sionsberg verhoort de oranje jaren stap voor stap in een modern dwarsem medisch centrum. Een plak dat verskate zwaarhoornbieders onder één dak werkje. En om heel kleer te wijzen van de toekomst, wordt er volop renoveren. Hier komt een soort van, er komen wat zitjes, wat planten. Dus dat mensen die even moeten wachten op een taxi of dat ze een afspraak ingaan, dan kunnen ze hier ook gewoon gaan zitten. Dus het komt iets warmer en welkomer over dan dat het was. Toen we het hebben aangekocht, toen was het pand best wel, had wat liefde nodig, om het zo maar te zeggen. Dus we hebben daar wel behoorlijk wat tijd en moeite in gestoken. Dus je ziet eigenlijk dus dat op alle zaken, iedere deur die je opentrok, moesten we iets mee. Nou, dit is work in progress. We zijn hier bezig om hier een ruimte te maken voor een CT-scan. Dus die komt hier. En eigenlijk de rest van de gang wordt helemaal opnieuw aangelegd. Dus alle wand, plafond, vloerafwerking wordt helemaal vernieuwd. Wat ik eigenlijk al aangeef, dus een soort van totaalrenovatie is het nu zo'n beetje aan het worden. Van de oude Sionsberg bloot net volle oer. Het dak is ompakt, maar liefst 1620 panion. Binnen wordt het verbouwd en daar houdt het net op. Ook aan de boetenkant van het gebouw is een soort verhoren. Vroeger was het, als je bijvoorbeeld aan de buitenzijde stond, dan had het allemaal oranje en geel qua tinten. Dat is nu helemaal gemoderniseerd. De renovatie maakt plakvine wiels de zwaarverliening gewoon teruggieten. En dat zwagen van de nederige oerlest. We proberen dat natuurlijk zo goed mogelijk te voorkomen, maar dat is gewoon niet altijd mogelijk. Hè. Dus als we het dak aan het vernieuwen zijn, ja, dan hoor je dat natuurlijk. Als de ruiten worden vervangen, dan heb je daar gewoon last van. Aan die oerlest komt hopelijk gauw een eind. De renovatie wordt intussen al meerdere jaren, maar het eindpunt komt heel dichterbij. Dus ik denk dat we de grootste deel van de werkzaamheden Q4 26 afronden. Misschien een beetje uitlopen richting Q1, Q2 27.